Goedenavond. Welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus. Actoren slaan handen ineen voor bevordering toerisme district Para. Melkcentrale Paramaribo blijft werken aan verbeterde kwaliteit en dienstverlening. Districtscommissarissen ontvangen certificaat na capaciteitstraining. Lal Farms presenteert plannen aan regering. President Santokki ontvangt Suriname-Chinese vereniging Sejang. Voor de realisatie van een welvarend Suriname is een goede benutting van onze natuur en toeristische mogelijkheden van groot belang. Het voorgaande, zei president Chandrika Prasad Santokki op maandag 30 mei 2022 bij de ondertekening van een memorandum of understanding dat tot doel heeft het toerisme in Para te bevorderen. Het document werd bezegeld door verschillende organisaties. Tijdens deze ondertekening vond ook de soft launch van het boekingsportaal Sookation plaats. We zijn heel blij met deze dag. Toerisme sector en de orde in Para zijn een belangrijke sector. Het is een duurzame sector en de ontwikkeling daarvan is erg belangrijk. Als Hakeringbank zeggen we kijken niet alleen naar de traditionele financiële producten, maar ook naar nieuwe innovatieve digitale producten die value, waarde toevoegen voor onze klanten. En hiermee ondersteunen we dus de ondernemers, de orden, ook om inkomsten te genereren. Door hun exposure op het platform, op Sookation, kan de toerist, iedere Surinamer, in feite internationaal, kan het product aanschouwen, de boeking doen en het betalen, online betalen met ons digitaal online betalen met Mopay-platform en het oord bezoeken. Duurzame ontwikkeling heeft ook te maken met het creëren van werkgelegenheid en binnen de toerisme sector is er genoeg terrein. Vanaf de boekingsagent tot de waiters in de restaurants, de gidsen in Paramaribo en districten, tot de taxichauffeur en zelfs de bootsman. Zo kunnen wij nog legio voorbeelden aanhalen in welke mate toerisme bijdraagt aan het creëren van werkgelegenheid. Binnen het beleid wordt er verder gewerkt aan de wet en regelgeving, branding, marketing van ons land en wordt er binnenkort per district een toerisme value chain analysis uitgevoerd om de totale toerisme sector per district in kaart te brengen om uiteindelijk te komen tot strategische toerismeontwikkelingsplannen per district. Maar natuurlijk moet er meer gebeuren zaken als toerismewet. Natuurlijk moet er veel meer gebeuren als het gaat om zaken die primaire verantwoordelijkheid zijn van de regering. Namelijk ook veiligheid in de gebieden, gezondheid in de gebieden. Maar vandaag, directeur, doet uw deel. En dat doet me goed. Door een dienst verlenen te geven als bank naar de private sector, naar de toerisme sector, maar ook naar de organen, de instituten en de bedrijven die hier binnen een rol vervullen. En net is al gezegd geworden, het is een post-COVID periode. We moeten weer die bedrijven, die ondernemingen gaan helpen. Dankjewel. Dankjewel. De melkcentrale Paramaribo is al decennia lang een begrip binnen de samenleving. Directeur Deelkumar Sitaram zegt dat de onderneming haar naam hoog kan houden dankzij de gezamenlijke inzet van directie, personeel, aandeelhouder, leveranciers en de consument. Er wordt constant gewerkt aan topkwaliteit en een verbeterde dienstverlening.
Zo is tijdens de COVID-pandemie de drive-thru geïntroduceerd. Directeur Sitaram belicht de ontwikkelingen rond de melkcentrale. Het lukt ons met de medewerking van alle betrokken actoren, lukt het ons aardig om het rond te krijgen. Iedereen wordt betrokken die belast in het geheel. Om te beginnen, de leverancier van melk, onze rauwmelkleveranciers. U hebt ook gezien dus dat dagelijks rauwmelk wordt geleverd. Dat is van maandag tot en met zondag, 365 dagen per jaar, ontvangen we de rauwmelk. En na ontvangst van de rauwmelk wordt die gekeurd, gepasteuriseerd. En dan uiteindelijk verpakt en dan verkocht. Dus de grootste, de belangengroepen die we in deze hebben zijn de rauwmelkleveranciers, onze medewerkers en de consumenten. Wij doen alles daaraan om al deze drie grote partijen, natuurlijk ook de aandeelhouder, in samenspraak met iedereen, dusdanig beleid uit te stippelen waarbij wij een situatie proberen te creëren dat iedereen zo tevreden mogelijk is. Zoals u weet wordt de melkprijs vastgesteld door de overheid. En we merken dus dat een aantal detailhandelaren zich niet houden aan de prijzen. Dat is één reden waarom we eigen outlets hebben. Een andere reden is dat in veel gevallen die koelketen ook niet bewaard wordt. Waardoor je soms melk en melkproducten koopt die ver boven de vastgestelde temperaturen zitten. Dus het is ter waarborging van de prijs en de kwaliteit willen we. Zijn we hiermee begonnen en we willen dan drastisch uitbreiden. Net zoals alle andere bedrijven hadden wij ook het heel zwaar tijdens die periode. Wat we toen hadden gedaan, er waren periodes waarbij zelfs winkel niet open gingen of bepaalde periodes. Wij hebben toen direct sales gedaan. Wij hebben onze koelauto's gestuurd landelijk naar een aantal locaties, naar een aantal instellingen, bijvoorbeeld ministeries, naar ziekenhuizen, waarbij personeelsleden daar dan massaal melk en melkproducten kwamen. Een ander gevolg van die pandemie was dat we enorme drukte zagen bij onze verkoopwinkel. Een bijna niet onhandelbare situatie, waardoor we toen zijn gaan nadenken. En op dat moment hebben we dus zeg maar een drive-thru gecreëerd. En die bestaat er nog steeds. Dus als de consument behoefte heeft om niet uit te stappen bij de verkoopwinkel, kan men via ingang Drambrandesgracht gewoon via de drive-thru al onze melk en melkproducten ook kopen. Op welke manier probeert de melkcentrale de samenleving nog meer of nog tegemoet te komen? Basis voor ons is dat wij niet streven naar winstmaximalisatie. Wat bepaalde producten betreft zijn we al tevreden dat we op break-even situatie kunnen werken. En met de productassortiment uitbreiding willen we ook de consument een bredere range aan producten ook aanbieden aan de consument. Districtscommissarissen zijn in de afgelopen maanden middels een intensieve capaciteitsversterkingstraining onderwezen in diverse aspecten van bestuur. De districtsbestuurders hebben op dinsdag 31 mei 2022 hun certificaten in ontvangst mogen nemen, waarbij zij werden toegesproken door president Chandrika Persat Santokhi en vicepresident Ronnie Brunswijk. De functionarissen hebben hun kennis verrijkt op het gebied van bestuurs- en staatsrecht, interne communicatie, het traditioneel gezag en dienstbestuur. Educatie is een onmisbaar gereedschap in ons leven. Wij leren iedere dag en iedere dag weer zien wij of ontdekken wij hoeveel wij niet weten. Daarom is het werken in teamverband onontbeerlijk als wij samen ontwikkeling willen brengen. Begrip voor elkaar, respect voor elkaar, leren luisteren naar elkaars mening, samen de handen in elkaar slaan, zijn de ingrediënten om succesvol te zijn. Ik zie
jullie al ongeveer een anderhalf jaar geleden allemaal geïnstalleerd, beëdigd als districtscommissarissen. Volgens mij waren er maar één of twee uitzonderingen van personen die een beetje kijk hadden in de bestuursdienst en het functioneren van het commissariaat. Maar de rest was nieuw. En plotseling daar geplaatst in uniform met zoveel verantwoordelijkheden. Voortvloeiend uit de grondwet, voortvloeiend uit verschillende wetten, bijzondere wetten, verordeningen, maar ook belast met verantwoordelijkheden over het district, het verzorgingsgebied, het personeel. Bedankt alle trainers, laat ze niet los. PP, het is goed, laten we dit op agenda plaatsen, dat we die ervaren DC's nog gaan vragen. Weet je, één of twee van de DC's per commissariaat, dat ze daar aangesteld worden om de DC's nog te begeleiden, totdat ze allemaal zelfstandig kunnen functioneren. En aan de andere kant denk ik ook dat de DC's ook die bevoegdheid hebben om goede begeleiders te zoeken, adviseurs te zoeken en die voordrachten te doen aan de president. Ruim een jaar nadat zij haar opwachting had gemaakt bij het staatshoofd, is een delegatie van Lal Farms NV op dinsdag 31 mei 2022 wederom op bezoek geweest bij president Chandrika Persat Santokhi. De vertegenwoordiging van het bedrijf heeft bij deze gelegenheid een presentatie gehouden over de bedrijfsactiviteiten als ook de plannen die zij op stapel heeft. Wij brengen u het volgende verslag van dit bezoek. Dus Lal Farms, onze firma, hebben we de president voorgesteld. Lal Farms is een firma die in de kersenteelt zit in Suriname. In de biologische kersenteelt met export in het buitenland. En dat hebben we de president een beetje nader gebracht, omdat het zo is dat we nu op een punt gekomen zijn dat we onbedingt moeten kunnen uitbreiden. Maar uitbreiden is voor ons nu een probleem, omdat we een atypische of typische Surinaams probleem hebben. Er is geen land. Besloten is door de president, die heeft gezegd, luister, hij vindt het een heel goed project. Past in het beleid. Ik ben Surinamer, diaspora, internationaal, Surinaams product, export. Als dat betekent, we hebben alle ingrediënten om een goed bedrijf te zijn in Suriname. En de president heeft ons beloofd dat hij zich persoonlijk gaat inzetten dat wij aan een stukje land komen om de uitbreiding voor te nemen. Als er de knelpunten zijn dat dat land dat we nu al bezitten geoccupeerd wordt door derden. Dat betekent dat er een familie daarop staat en zegt, luister, nee, mijn grootvader heeft hier al gepland, dus jij kan iets doen, klaar. En daarom is het project nu stil en dan gaan we wachten totdat deze problemen zijn opgelost. Dat betekent dat probleem van land kan ze als volg hebben dat zo'n project 2 jaar blijft stilstaan omdat een meneer vindt zijn grootvader heeft daar gepland. Dat is één. Dat tweede probleem, en dat is werkelijk een hardnekkig probleem, dat proberen we nu al 5, 6 jaar met de regering op te lossen. Dat is de toegangsweg tot onze fabriek. Dat is een toegangsweg tot onze fabriek is 4 kilometer. Wij hebben een stroomaansluiting gemaakt over deze 4 kilometer hoogvoltage stroom om de fabriek te laten lopen. En weet u wat nu het probleem is bij ons? De straat is zo slecht
dat we de containers niet meer kunnen van de fabriek kunnen laten rijden, brengen naar de haven. Die mensen die willen niet meer bij ons in de straat komen. Het gebeurt vaak dat wij met een graapmachine een grote truck moeten gaan trekken die met een container erop staat en zo. En dat willen die mensen niet meer. Dus kunnen we niet meer exporteren totdat het heel droog is en zo. Dan maken we de weg weer een beetje goed. Dan kunnen we snel een container exporteren. Jackie Hu, ondervoorzitter van de Suriname-Chinese vereniging Zhejiang, heeft op dinsdag 31 mei 2022 een overleg gehad met president Chandrika Prasad Santokhi. Tijdens de ontmoeting op het kabinet van de president hebben partijen breedvoerig over diverse onderwerpen van gedachten gewisseld. De traditionele Chinese geneeskunde is een belangrijk onderdeel van dit onderhoud geweest. Wij spraken ondervoorzitter Hu. Ik ben de Chinese vereniging Zhejiang, ondervoorzitter, en ik ben de tegenwoordiger van de Xianyinstad. Dat is een steekbaanfoto met paren. Ja. Maar ik ben de tegenwoordiger van Xianyin uit Surinaams. Oké. Okay. Ja. En die deed jou een bezoek naar president? Zijn ja. Wat een bezoek is het precies? Ik doneer eens van die boek van de president om de 2 jaren die opbouw van Suriname. En de president heeft mij een van die boek. Hij zei, ik ben donin. Ja. Oh. Dat president nodig me uit die leven kom. Om van een van de boeken. Zijn, ik ben donin. Ja, en ik kan vertellen hoe je zo over de vereniging? Ja, die Chinese vereniging voor UNO. We doen morgen voor sociaal record. En natuurlijk, we doen misrevi, we doen morgen voor nu, samen met Lions Club nu. Ja, voor die, want als er is vereniging voor nu, morgen voor we hebben onderling Sneesi Suman. Ja. De foto Suman voor nu. En nu we doen, ik ga over nu naar Lions Club nu, samen naar Lions Club, voor je hebt alle Suman voor Suriname. Ja. Uno voorzitter naar Sen Kuo-Ching. Dus UNO vereniging bestaat 19 jaar ik ben. Mm-hmm. En UNO gelekt op 2003. Yeah. Ja. Dus, en naast het Lions Club werken samen en soort projecten, hoe doe ik dat en soort projecten, hoe doe ik? Ja, Olive, voor hoe bijdrag ik ben. Even met mijn karit, zo hoe doe ik dat? Ja, laatst op Olive, ook toen in de COVID-materiaal. En sanitizer, mondkap en natuurlijk ook bij je volle gezondheid ministerie ook toe, bepaalde materiaal. Ja, even met mijn kari, allemaal aan mijn normaal kari, allemaal aan jou. Maar we doen bijdragen om Oostrevi. Natuurlijk onder groep in de Chinese gemeenschap, hoe een gomor of vallen dan alleen een groep ook toe mag te zijn. Even wat je kan je land voeren. Ja, dus mijn Britaki, mijn gier, eerste ondersteuning. Natuurlijk heeft Agomoro Fara, heeft ook een kiesagereniging voor Goyepi ook te eten. We doen graag het kabinet-president. Kijkers. We zijn gekomen aan het einde van Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.